ben Alexandra Nowak, ik ben verpleegkundig specialist GGZ en ik werk ambulant, met name met cliënten met stemmingstoornis. Wij zijn nu in Roosendaal. Hier bevinden zich meerdere afdelingen. Afdeling volwassen, beneden, afdeling jeugd, ouderen. Je hebt de crisisdienst hier en de basis GGZ. Ik hoorde van cliënten dat in de eerste golf, de eerste twee weken, iedereen had zoiets van, oh, lekker, ik hoef niks, geen verplichting, ik hoef nergens naartoe. Maar na een aantal weken ontstond een soort leegte en behoefte. Toename van angst, toename van somberheid en soms ja, psychiatrische ontregeling. Geen verplichting meer? Ja, ik vond dat geweldig, maar ja, dat duurde niet lang. Hoor. Toen ik mijn dochter ging missen, ja, dat vond ik heel erg. Ze moeten me niet uit mijn ritme halen, want dat kan ik niet tegen. Dat gaat fout. Dan word ik weer heel depressief. U heeft ook wel structuur nodig. Ja. En de mensen om. Ja, dat is het voornaamste. De mensen om me heen. Want als ik echt niemand had, dan dacht ik niet dat ik nog leefde. Naar mijn idee zou het meer aandacht mogen zijn, maatschappelijk gezien, voor de GGZ tijdens de coronacrisis. Ik merk inderdaad dat bij een aantal cliënten de rek gewoon uit is. Het lijkt alsof dat alles is zo gemedicaliseerd en dat alleen maar de medicatie en praten met iemand belangrijk is. Daarbij in de GGZ zijn sociale contacten van groot belang, is het werk van groot belang. En dat wordt vaak onderschat, wat voor impact dat heeft op mensen en hoe helpend dat kan zijn in iemand zijn herstel. Beeldbellen heeft zeker een toegevoegde waarde binnen de GGZ, maar naar mijn idee kan het niet face-to-face contact vervangen. Zeker als het gaat om de diagnostische fase, waarin de klinische blik zeer waardevol kan zijn. Omdat het zoveel face-to-face contacten ontbraken eigenlijk, ontglippen jou bepaalde signalen aan de cliënten. Een voorbeeld is een cliënt van mij die uiteindelijk opgenomen moest worden met een manische toestand. Dat je iemand ziet bewegen, hoe iemand loopt, wat je ruikt als behandelaar. De geur van alcohol of van tabak of wat dan ook. Dat kan veel meer informatie geven aan de behandelaar dan puur afname van een vragenlijst. Wij gaan nu naar Veenhaard, naar een meneer die alleen woont. Het gaat op zich goed met hem momenteel, maar het is belangrijk voor ons om die stabiliteit te behouden bij hem. Ik vind zelf dat verpleegkundige specialist in de GGZ heel breed is opgeleid. Medische kant, vanuit sociale kant, hoe is iemand maatschappelijk ingebed. Wat ik zo leuk vind, soms ben ik puur professional die tools inzet om iemand te helpen, maar soms ben ik een mens.